Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht levenslang geëist tegen 24-jarigen. Dat was de eis die gisteren werd neergelegd in een zaak tegen Cedricson Laurens. Hij is 24 en hij wordt ervan beschuldigd op 19 mei 2023 en 29 september 2022 in Seri Papaya 2 keer een moord te hebben gepleegd. Daarnaast wordt hij ervan beschuldigd dat hij heeft geschoten op een persoon en dat hij heeft geschoten op leden van het arrestatieteam. De moorden waren gewelddadig en het Openbaar Ministerie zegt dat het gaat om een gevaarlijke man die niet aarzelt om te handelen wanneer iemand hem in de weg staat. Hij kent geen andere optie dan dodelijk geweld te gebruiken. Daarom moet hij uit de gemeenschap worden verwijderd om meer slachtoffers te voorkomen. De eis is dan ook levenslang. Dat is nog niet opgelegd. Daar moet de rechter zich nog verder over buigen. Die vroeg wel aan Cedricson Laurens wat hij van de eis vond. En daarop antwoordde de man dat hij niets te zeggen had. MFK biedt ontslag van 2 ministers aan. Dat gebeurde gisteren en dat zorgde natuurlijk voor veel ophef. Kilmar Pik-Pisas, de minister-president en de leider van de MFK, heeft gisteren toegelicht waarom ontslag is ingediend. Dat deed hij aan de gouverneur. En het gaat om minister Kimberly Louyantai van Bestuur, Planning en Dienstverlening en Carlsen Manuel, gevolmachtigde minister van Curaçao in Nederland. Volgens Pisas is Louyantai als verdachte aangemerkt in een strafrechtelijk onderzoek naar een incident dat zich op 23 december bij haar woning heeft voorgedaan. Daarbij was haar ex-partner naar haar huis gekomen in verband met een kwestie rond een kind en is er een discussie ontstaan. En in het daaropvolgende onderzoek is zij als verdachte aangemerkt. Volgens Pisas moet nu het onderzoek zijn beloop krijgen en kan Louyantai niet aanblijven als minister op grond van de landsverordening integriteit. En wat betreft Carlsen Manuel wordt er nu een onderzoek gedaan naar Casti Curaçao. Tijdens de behandeling van de begroting is een motie ingediend om de Algemene Rekenkamer een onderzoek uit te laten voeren. En de partij MFK wil dat dit onderzoek op een schone lei plaatsvindt, op een schone en transparante manier. De huidige directeur van Casti Curaçao neemt het beheer voorlopig over. En Charlen Hato, de minister van Justitie, neemt voorlopig het ministerie van Bestuur, Planning en Dienstverlening over. We zijn allemaal mensen, minister-president Pik-Pisas. Hij heeft te doen met de 2 leden van MFK die nu niet langer minister zijn. Ook omdat het zich helemaal in de openbaarheid afspeelt. En hij ging in tijdens een gesprek met de pers op de politieke context en sprak over de grote druk waaronder het kabinet opereert. Hij wees erop dat de regeringsmeerderheid van 13 zetels gepaard gaat met spanningen en emoties. En hij waarschuwde al de leden van het kabinet voor het laten domineren daarvan. Volgens Pisas moeten bestuurders voorzichtig zijn om niet in provocaties te vervallen en hun handelen door emoties te laten bepalen. Volgens Pisas moeten we allemaal ons uiterste best doen om op het rechte pad te blijven, maar we blijven mensen. Rigo Today is solidair met het Venezolaanse volk. Dat bleek gisteren tijdens een behandeling in het parlement. Daarin zei de parlementariër voor de MFK: vandaag is het Venezuela, morgen kan het Curaçao zijn. Hij verklaarde zich solidair met Venezuela. En dat gaat natuurlijk over de inval van Amerika op 3 januari, waarbij de president is ontvoerd. Volgens Today is dat afkeurenswaardig wat Amerika recentelijk met Venezuela heeft gedaan. Hij ging in op de huidige wereldorde en waarschuwde dat niet alleen Amerika dergelijke zaken doet, maar ook andere grootmachten hun positie hebben ingenomen. En volgens hem moet het parlement van Curaçao eensgezind zijn over wat er met de Venezuela is gebeurd. De regering moet de staat en het volk blijven informeren. Er moet transparantie zijn in al onze handelingen. Maar we moeten ook de ogen niet sluiten voor de tirannie die door Amerika is opgelegd aan Venezuela, aldus Rigo Today.
Vredesrol ABC-eilanden. Dat zegt mevrouw Susi Camelia Reumer tijdens hetzelfde debat in het parlement over de situatie in Venezuela. Zij wil dat er wordt gekeken in hoeverre de ABC-eilanden een rol kunnen spelen in een soort link tussen Venezuela en Amerika. Volgens haar is het een belangrijke zaak dat Curaçao, Aruba en Bonaire laten zien dat ze kennis hebben van de situatie in Venezuela, maar ook die in Amerika. En wat dat betreft zou er namelijk goed een rol gespeeld kunnen worden. En ze zijn blij dat ook de Nederlandse minister van Buitenlandse Zaken, David van Wil, daar ook oren naar heeft. Dus wat Susi Camelia Reumer betreft moet daar verder aan gewerkt worden. 2 nieuwe ME-voertuigen voor politie. Minister van Justitie Shelton Hato heeft gisteren 2 nogal stevige voertuigen overhandigd aan het hoofd van het Korps Politie Curaçao. Deze zijn speciaal bedoeld voor de Riot Unit, ook wel bekend als de mobiele eenheid. De voertuigen voldoen aan de specificaties voor situaties van onrust, waardoor het politiekorps nu professioneler kan optreden, aldus minister Hato. Dan vond er gisteren opnieuw een ongeluk plaats nadat een auto door rood is gereden. Dat gebeurde in de ochtenduren in de omgeving van de Schottegatweg Noord ter hoogte van de kruising met de Winston Churchillweg. Daar stond een truck op de weg en toen de politie aankwam zagen ze een personenauto in een greppel. Die was in de rooi terechtgekomen. De vrouw had medische hulp nodig en is naar het CMC gebracht. Volgens informatie die de politie ter plaatse heeft ontvangen zijn er aanwijzingen dat een van de voertuigen, er waren meerdere auto's bij het ongeluk betrokken, door het rode licht is gereden en dat zou de oorzaak van het ongeval zijn geweest. De zaak wordt verder onderzocht. En wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Bida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bo assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bo alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue voor de App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Vamos celebrar com Extra Sul de 50 aniversário. Com um tremendo super mega campanha 50 anos. Regalando más de 50.000 florines na premio. Entre otros, pasaje y estadía en Holanda para 2 personas, estadía de Hotel Sandals, microwave, stove, frigider, cama, bondi gasolina, bondi comida y hopi más. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca Bocorán Extra Tour Dia, subir al website www.extra.cw y participar para Bota Demo. ¡Suerte! We beginnen in Marokko, want er is opnieuw doodstraf opgelegd aan 2 Curaçaoënaars. Het gaat om Chardion S. en Edwin R.M. Zij zouden in 2017 per ongeluk de zoon van een rechter hebben doodgeschoten. Ze waren in Marokko voor de liquidatie van een andere persoon. Die zagen ze op het terras zitten. Toen ze daarna de wapens gingen halen en terugkwamen, was die persoon weggegaan en zat de zoon van de rechter al daar. En ze hebben dus de verkeerde doodgeschoten. Het gebeurde allemaal op het terras van café La Crème in Marrakesh. Het gebeurde in 2017 en ze hebben die moord gepleegd met een motor. De Marokkaanse justitie heeft geen
genade voor de twee. Er was al eerder doodstraf opgelegd en dat is nu in een hoger beroep opnieuw opgelegd. Het is de vraag of de doodstraf daadwerkelijk wordt uitgevoerd, maar het betekent wel dat ze hun straf niet elders kunnen uitzitten. Dat zou bijvoorbeeld wel kunnen als ze levenslang hadden gekregen. Maar nu lijkt er, zo zegt de advocaat Bob Kaals, weinig hoop voor de twee, maar hij gaat kijken wat er nog allemaal kan spelen. Huis helemaal in de as gelegd, dat gebeurde gisteren. Toen moesten agenten en brandweerlieden naar de Pitaweg om een woningbrand te bestrijden. Bij de aankomst van de eenheden troffen zij een huis aan dat volledig in brand stond. Er is geprobeerd om het vuur te blussen, maar er is ook vooral gekeken dat de brand niet oversloeg naar andere huizen in de buurt. Het huis zelf is echt helemaal verbrand, zoals u ziet. We hadden gisteren even aandacht aan Remco Bicentini en zijn mooie initiatief van het WK voor kinderen. Gisteren had hij ook de loting. Er doen 48 landen aan het WK mee. En hier op Curaçao spelen er 48 teams. En er werd gekeken welke scholen welk land mogen vertegenwoordigen. En dat was interessant om te zien. Want het Frater Evonius College, die mag met 2 teams aan het toernooi deelnemen, kreeg te horen dat 1 van hun teams Curaçao zal vertegenwoordigen. Het collegium Monseigneur Willem Ellis zal huidig wereldkampioen Argentinië vertegenwoordigen. En het Monseigneur Niewind College zal Nederland vertegenwoordigen. En verder zijn alle landen verdeeld. En dat betekent dat die scholen in het sociale gedeelte van het project meer over het land zullen leren dat ze daadwerkelijk mogen vertegenwoordigen. De wedstrijden beginnen op 12 april. De finale is op 7 juni. Bezoek van Europarlementariër. Daar hebben we bezoek gekregen van Marit Mai van de partij GroenLinks PvdA. Ze heeft een kennismakings- en werkbezoek gebracht aan Curaçao. Dat stond in het teken van het verdiepen van het wederzijds begrip tussen Curaçao en de Europese Unie. En ze sprak onder meer met minister van Justitie Charlton Hato en met verschillende leden van de Staten van Curaçao. Marit Mai is, zoals gezegd, van de partij GroenLinks PvdA. En ze is dochter van voormalig CDA-politica Hanja Mai-Wegge, die mensen van mijn leeftijd nog wel kennen. Die kennen. Dat was een zeer opvallende politica. We gaan verder naar internationaal nieuws. De Venezolaanse oppositieleider Maria Corina Machado heeft morgen een ontmoeting met de Amerikaanse president Donald Trump. Dat heeft het Witte Huis bekendgemaakt. Het wordt de eerste keer dat ze elkaar ontmoeten. En Trump maakte vorige week bekend dat hij Machado zou ontvangen, maar noemde geen datum. Die is nu bekend. Hij is geen voorstander van het idee dat Machado in haar thuishand de leiding krijgt. De Verenigde Staten zijn nu dolblij met Maduro's vicepresident Delcy Rodriguez. Zij is interim-president van Venezuela nadat Amerika Maduro zelf heeft ontvoerd. Machado won vorig jaar de Nobelprijs voor de Vrede voor haar inzet voor democratie in Venezuela. Van Trump is bekend dat hij die prestigieuze prijs graag zou willen ontvangen. En sommige mensen zeggen dat Machado er goed aan zou doen om toch die prijs voor een deel aan Trump op te dragen. Maar dat kan natuurlijk niet meer. Ze heeft de prijs gekregen en eigenlijk zou dat geen rol mogen spelen in de toekomst van Venezuela. We houden het allemaal voor u in de gaten en morgen doen we dat weer. Ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.